Hey tweeling, leuk je kijkt naar de korte weekhoroscoop van Amandala. En deze week is het voor week nummer 11. En dat is van maandag 9 maart tot en met zondag 15 maart. Het is aan de kaart geschud om te kijken wat deze week staat te wachten. Dan lijkt het tweeling alsof je deze week eigenlijk een stuk hebt waar je heel erg wil werken voor je huiselijke situatie. Hè, dat kan echt zijn dat je kiest voor je gezin. Het kan ook zijn dat je echt kiest voor een stuk voor een huis of misschien wel een nieuw huis. Maar je bent heel erg bezig om de stukken voor jezelf in evenwicht te krijgen. En het gaat er echt over ook dat je je thuis voelt in je eigen huis. Dat je je thuis voelt in je eigen omgeving. En dat is echt een stuk wat voor jou super belangrijk is en waar je misschien nog wel wat aan wil veranderen, maar waar je ook echt wel heel hard voor wil gaan werken. Want je hebt dat stukje nodig om je lekker op te laden. En dat is net een stukje wat misschien nog wat evenwicht vraagt. Hè? Misschien ben je net even te veel uit huis geweest of heb je net even te veel gewerkt. Het kan ook juist zijn dat je ervoor gaat kiezen om meer te gaan werken, zodat je bijvoorbeeld een ander huis kan gaan betalen. Of dat je ervoor kiest om meer bij je gezin te zijn of bij de mensen van wie je geeft. Hè? Het is echt een stukje wat voor jou het gevoel van thuis geeft. En dat kan natuurlijk voor iedereen heel anders zijn. Maar het is een stukje wat zorgt dat jij met je beide beentjes op de grond staat. En dat is een stuk wat voor jou heel erg belangrijk gaat zijn. Dit was alweer de korte weekhoroscoop. Ik hoor natuurlijk heel graag wat je ervan gevonden hebt. En ik wens je sowieso een super fijne week.